Faide, Mineng Namarova en welkom bij Spangtori. Vandaag leren we het woord morgen in het Surinaams. Dit kan twee verschillende betekenissen hebben. Luister goed. Mamanting wordt vertaald naar morgen. Maar dan hebben we het specifiek over 's morgens, 's ochtends. Tamara vertaalt zich ook naar morgen. Maar dan hebben we het specifiek over de dag na vandaag. Dus de een geeft specifiek aan wanneer het in de toekomst plaatsvindt, terwijl het andere woord dat juist niet doet. Zullen we een voorbeeld doen? Tamara, mi e verjari. Fruku mamanting me opo fugwa roko. Zie je het verschil? Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboen.